Goedenavond, het is zondag 23 februari en u kijkt naar het Zeeuwse nieuws van vandaag. Het stormde vandaag in Zeeland. Voor veel mensen genoeg reden om binnen te blijven. Maar in Vlissingen zochten tientallen mensen de wind juist op. Die golven, die woestheid, die leegte, het vechten tegen de wind. Heel mooi. Dit is heerlijk. Dit is echt lekker genieten, lekker uitwaaien. Heerlijk, dat geruis om je oren. Af en toe een beetje eng, want als je dan echt in de open wind staat, dan moet je echt wel vasthouden. Maar dit is echt genieten. Dit is een mooi cadeautje. Ja, als Vlissingen is het een mooi cadeautje. Ja, hartstikke leuk. Ja. Ondanks dat tranen in uw ogen staan. Ja, maar het is niet van verdriet hoor. Dat is niet van verdriet. Nee, dat is van mooi. Ja, prachtig. Het was niet afgegeven. Meteorologen voorspelden dat het bij windkracht 7 tot 8 zou blijven. Maar bij het weerstation van Vlissingen werd vanmorgen toch echt windkracht 9 gemeten. En daarmee is de 4e storm in amper 2 weken tijd een feit. En dat is niet alleen maar genieten voor windliefhebbers, het zorgt ook voor veel schade. Uit heel de provincie kwamen tientallen schademeldingen binnen. Zoals afgewaaide dakplaten in Vlissingen, een omgewaaide boom in Middelburg die op maar een haar na een auto en woning miste. Een omgewaaide boom die in zijn val een lantaarnpaal meenam in Oosterland. Een muurtje dat instortte door de wind in Oostburg. En een omgewaaide boom die een woning in Ierseke schampte. In totaal is de brandweer zeker 45 keer uitgerukt voor meldingen van stormschade. In Vlissingen werd de boulevard zelfs ook even afgezet, omdat er zoveel materiaal van de omliggende daken waaide dat het voor gevaarlijke situaties zorgde. En de veerdienst tussen Vlissingen en Breskes werd uit de vaart gehaald. Net als gisteren gooide de harde wind ook vandaag roet in het eten bij de Zeeuwse carnavalsoptochten. Zo werden de optochten in Lamswaarde, Hulst en Sas van Gent afgelast. Maar in Serenhoek ging hij wel door, maar startte hij wel later. Was de route korter en reden er geen wagens mee die hoger dan 4 meter waren. Eerst zouden de grote wagens ook meedoen aan de optocht, maar het waaide harder dan was voorspeld. En dus besloot de organisatie samen met de gemeente dat de grote wagens binnen moesten blijven. Meer zien van de optocht in Perehat, zoals Serenhoek deze dagen heet? Kijk dan morgen naar Evenement van de Week vanaf 5:15. 2 weken zaten Henry Blok, zijn vrouw Sissy en hun zoontje Quintius verplicht binnen. 2 weken geleden werd het gezin namelijk geëvacueerd uit Wuhan in China, waar het coronavirus heerst. En om er zeker van te zijn dat zij niet besmet waren geraakt met het virus, en om te voorkomen dat ze andere mensen eventueel zouden aansteken, moest het gezin in quarantaine. En binnenzitten klinkt, zeker met dit weer, misschien wel lekker knus en gezellig, maar zo denkt Henry er niet over. Niet meer afhankelijk van het binnen zijn en afhankelijk van andere mensen. Dingen doen die je leuk vindt. Hoe waren de afgelopen 2 weken voor je eigenlijk? Rustig aan. Anders je kan er je eigen over opwinden en zo. Maar dat heeft helemaal geen zin natuurlijk. Dus gewoon accepteren wat de situatie is. Henry was met zijn gezin op bezoek bij zijn schoonouders om het Chinese nieuwjaar te vieren. Maar daar kwam weinig van terecht toen het coronavirus uitbrak. Maar nu was het doodstil en het was ook voor het eerst dat je geen auto's hoorde. Altijd auto's en altijd tuteren. Tuteren doen de Chinezen waarschijnlijk graag. En ja, dat was nu niet. Hoewel Henry en zijn gezin zich prima hebben vermaakt de afgelopen 2 weken, zijn ze ook weer blij om de wind door de haren te laten waaien. Geweldig. Heerlijk weertje. Zo met de wind. Ja, heb je het gemist? Ja, buiten lopen heb ik nu wel gemist. Dat merk ik nu wel. En het mag dan door die storm hard waaien een nieuw dorp worden, de alpaca's, gewoon uitgelaten. Want die dieren vinden de wind helemaal niet zo erg. Ze worden wel een beetje extra dartel van de wind. Maken ze sprongetjes, krijgen ze de wind in de billen, zullen we maar zeggen. Maar het is absoluut niet zielig. Nee. Het is niet zo dat ze door die wind weg kunnen waaien. Nee, absoluut niet. Alleen de kuifjes staan soms een beetje meer naar links, soms een beetje meer naar rechts en soms een beetje meer naar voren. Maar nee hoor, daar waaien ze echt niet van weg. Het is de 4e storm van dit jaar en hoewel de alpaca's ervan genieten, zijn de uitlaters de harde windstoten inmiddels wel beu. Ik vond de eerste al vervelend en dan nu elke keer weer opnieuw. Dat vind ik wel jammer, ja. Ik hoop dat het snel ophoudt. En of dat er nog een beetje winter komt, dat we nog lekker kunnen schaatsen, zou ik ook helemaal niet erg vinden. Of dat nog gaat gebeuren, de kans op vorst lijkt klein, want het is erg warm voor de tijd van het jaar.
Het weer stond vandaag in het teken van een zuidwesterstorm. Met daarbij tijdelijk windvlagen in Vlissingen van zowaar 112 km per uur. En er is ook enige tijd een zware storm gemeten met 10 boven gemiddeld. In de loop van de middag nam die wind geleidelijk af, maar het was natuurlijk wel een woeste zee die dat opleverde. En je zou kunnen zeggen dat de meeste mensen dan graag binnen blijven, maar voor sommigen is dat natuurlijk het ultieme uitwaaimoment. Daarnaast hadden we ook te maken met veel regen, vooral afgelopen nacht tot de ochtend. Want toen trok de meeste regen naar het midden van het land weg. Maar de regenmeters waren toen inmiddels al goed gevuld. We gaan even kijken wat het weer de komende dagen gaat doen. En we beginnen bij vanavond en vannacht. Uiteindelijk komt er wat rust in de atmosfeer. En we krijgen enkele opklaringen. Het wordt ook droog. En de minimumtemperatuur komt erbij te liggen rond 6 graden. Vlak aan zee tot wat meer landinwaarts 3 of 4 graden als minimum. En de wind is wat rustiger, vrij krachtig uit het westen. Dan hebben we morgen al gauw weer veel bewolking en in de loop van de ochtend volgt er af en toe regen. Vooral later in de middag en begin van de avond regent het wat steviger. Het wordt opnieuw zacht met een krachtige zuidwestelijke wind en daarbij windstoten later op de dag van 80 tot 90 km per uur. Dus nog altijd onstuimig, maar minder dan vandaag. De dagen daarna hebben we vanaf dinsdag geregeld zon, maar ook enkele buien. De temperaturen gaan geleidelijk naar beneden richting 7 graden op woensdag en donderdag. En misschien krijgen we op woensdag een aantal winterse buien met wat hagel of natte sneeuw. En tot zover voor vandaag. Fijne avond.